Deze week kwam naar buiten dat Robert F. Kennedy een ambitieuze campagne wil lanceren om te zorgen dat iedere Amerikaan een wearable draagt. Een elektronisch apparaat dat je direct op of aan je lichaam draagt om gezondheidsgegevens te monitoren. Ja, ik wilde er nooit aan, maar ik draag dus een, dat noemen ze de WOOP. En ik ben dit gaan doen omdat ik wat gezondheidsuitdaging heb. Ja. En ik was heel erg tegen, allemaal big data, weet je, al die verzamelingen, daar ga ik niet aan meedoen. Toen dacht ik, nou weet je wat, ik probeer het een maandje. En tegelijkertijd, ja, ik blijf dan naar jou kijken. Dit heeft dus wel heel veel voordelen, want ik word me veel bewuster van wat mijn lichaam dus voor signalen geeft. En daar was ik dus echt van losgekoppeld. Ja. Dus het houdt mijn slaap bij, mijn stress resistance. Ik, ja. Ik zie hoe mijn herstel verloopt. We gaan heel even naar Robert. Past dit binnen de MAHA-beweging? Yeah, look, it is part of one of the things that they are doing is obviously looking at how you can do MAHA and how you can do well for business, because that's very much the remit they're getting in from the White House. And I'm very concerned about it. If you have a wearable, you can use it to inform yourself, but you have to know what happens to your data yeah. when it hits your phone.